Goedemiddag allemaal, mijn naam is Ajazat en namens FX-Flat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van een aandeel, ditmaal PayPal. We nemen hierbij ook een kijkje op het online accountbeheer, oftewel beleggingsrekeningportaal van FX-Flat. Zoals gebruikelijk gaan we even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in het webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we door naar FX-Flat. Voor degenen die daar nog niet bekend mee zijn, we zijn al meer dan 25 jaar actief als een toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten, eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus onder meer daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen, futures, ETF's, indexen, maar vooral ook de Forex CFD's. En die zijn dus allemaal te traden met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis en kosteloos. U heeft 0 euro aan beheerkosten en geen activiteitsfees of dergelijke. En het aanvragen van zo'n rekening gaat gemakkelijk online via de FX-Flat website. Nou, wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FX-Flat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook de demo tradingrekening en hiermee kunt u dus 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens rondkijken op het MetaTrader handelsplatform, oefenen met het daytraden en u ontvangt hier bovendien ook nog eens gratis oefengeld en de real-time koersen erbij. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening en bijbehorend online accountbeheer. Met deze rekening kunt u vooral wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. In vrijwel alle mogelijke effecten, denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld de Amerikaanse aandelen zijn er te beleggen vanaf 1 dollarcent per stuk. Maar ook bij deze beleggingsrekening geldt dat u geen beheerkosten heeft aan het aanvragen van zo'n rekening. Gaat gemakkelijk online via de FX-Flat website. Wat verder eventueel nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus wilt u bijvoorbeeld de overstap maken van uw huidige broker naar FX-Flat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we de mogelijkheid nog aan. Dus heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak en wilt u ook genieten van de vele voordelen wat het met zich meebrengt, kunt u uiteraard bij ons terecht. Afsluitend hebben we ook de demo beleggingsrekeningen in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform, die is aan te vragen via de FX-Flat website. En anderzijds hebben we ook nog eens de paper trading rekening. En die is 1 op 1 hetzelfde als het online accountbeheer. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter, dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Aras. Vandaag wederom een interessante analyse. We gaan het ditmaal over PayPal hebben. Ik ben ook heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Nou, welkom iedereen. Er zijn veel kijkers, dus daar ben ik heel blij mee. PayPal, ik heb dit aandeel in 25 januari, dacht ik, ook besproken. En toen stonden we met de grafiek hier. En toen heb ik gezegd van nou, eigenlijk zou je boven deze blauwe lijn, op rond 72, zou je in moeten stappen. Maar alles ziet er positief uit, net allemaal positief gekeerd. Je kan ook kiezen om dan nu in te stappen, maar wel met een stop-loss. Oké, daar zijn we nu. En we gaan eens kijken waar we staan. Ik ga straks die grafiek verder laten zien, maar we gaan eens eventjes naar PayPal. We zijn gezakt, we zijn nu op $59 gekomen. En eigenlijk kan ik al zeggen dat vrij snel, enkele weken na de vorige analyse, als je was ingestapt, dan werd die stoploss al getriggerd. Dus het was beter geweest om tot 72 te wachten. Nou, ga eventjes eerst naar de summary.
En we zien dan dat het bedrijf 61,8 miljard waard is. Koers-winstverhouding onder de 15. Er is geen dividend. En het 1 jaar target is 76,6. Dus er is nogal een verschil. Analisten verwachten nogal wat. Kijken we naar de statistiek, dan is er ook iets zichtbaar. Dat is namelijk die koers-winstverhouding. Die zakt wel iets, maar niet veel. Maar de pechratio is 1,24. Die was een half jaar geleden nog 0,55. Dus die pechratio, die verwachting voor de aankomende 5 jaar is ernstig slechter geworden. En dat heeft gevolgen. Dat heeft zeker gevolgen voor mijn analyse en hoe ik erover denk. Kijken we naar de return on assets, 4%, dat is te laag. Return on equity 21,4 is netjes. We kijken naar de operating margin, 14,2 netjes, profit margin. En operating margin 17,9 is ook netjes. Een omzet van 30 miljard. Nou, en we hebben nu gezien, 62 miljard waard, 30 miljard omzet. Dus dat is 2 keer de omzet is dan de koers. Als we kijken naar Adobe gisteren, dat was 10 keer de omzet was de koers. Dus daar is Adobe een stuk duurder. Groei is er nog steeds, dat wel, ook de winstgroei. Er is 14 miljard in kas, 11 miljard aan schulden en 6,5 miljard vrije kasstroom. Dat gezegd hebbende, PayPal is al heel lang actief in online betalen. Was eigenlijk de eerste grote speler in dat verhaal. En is links en rechts ingehaald door andere spelers. Onder andere uit Nederland, maar eigenlijk heel veel landen hebben hun eigen platforms opgericht. En dan is de vraag, is dit bedrijf in staat om eventueel met een oude techniek of met een nieuwe techniek toch nog klanten te trekken? En daar heb ik wel wat twijfels over. Ze maken natuurlijk wel die omzet, die 30 miljard. Er zijn zat bedrijven die dat graag zouden willen. Dus ze hebben wel een marktpositie. Maar is die voldoende om het geweld van links en rechts voorbijschietende nieuwe partijen, om dat tegen te houden? Daar heb ik wel wat twijfels over. En ik ben niet de enige. Er is een shortpositie van 2,18%. En ik zei al, geen dividend. Ik vind dat geen goede zaak, maar het is niet anders. Dan de houders. Ja, het is niet zo gek dat Vanguard, BlackRock, State Street daarin zitten, maar ze zitten niet overdreven veel in. Dus het is gewoon hun reguliere verhaal waar ze in zitten, niet meer dan dat. Vorige keer heb ik de insiders gezien dat er verkopers waren en dat is helaas nog steeds zo. We zien hier recent een verkoper en we zien hier ook recent nog, ook in maart nog, ook een verkoper. Dus dat is niet zo anders als dat toen was. Dan de analisten, ja, daar is wel eventjes een puntje. Kijk eens even hoe dat terug is gevallen. 90 dagen geleden dachten ze nog $5,06, nu nog maar $4,21. En ook volgend jaar bijna $1 minder. En dat heeft dan ook te maken met die toekomstverwachting plus die 5 jaar verwachting met de pechratio. Dus men is ineens toch wel een stuk minder positief geworden over de kansen die PayPal heeft. En ik moet zeggen, ik sta daar wel achter dat dat zo is. Maar als we naar de financials kijken, dan zien we dat de omzet dus nog wel netjes stijgt. Dus het is geen acute crisis. Het kan nog steeds dat die 12 maanden verwachting van die analisten, dat die uitkomt. Alleen ja, de verwachting naar wat langere periode is nu slechter geworden. En dan vraag je je af, zou je dan in die aandelen moeten gaan beleggen? Nou, dit is even de afgelopen jaren. We zagen dan in 2020, 2021 enorme stijging tot boven de 300. Vervolgens een keiharde daling in 2021. En je ziet, er is weinig gebeurd. We gaan eventjes terug naar die eerste. En dan ga ik hem even verversen en dan zie je hoe we er nu bij staan. Hier stonden we, dit punt was de vorige keer. Ja, en als we dan die lijn doortrekken. Even kijken of ik wel recht ben, ja, ongeveer zo. Ja, die andere is helemaal niet meer in beeld. Die is ook niet in beeld geweest. Hij is ook niet per ongeluk boven gekomen. Maar eigenlijk is die 72, 71, nog wat, maar zeg even 72, is nog steeds ja, een belangrijk punt. Alleen daar zijn we nu ver onder. Zeg ik dan van, ja, maar zou je dan misschien niet nu instappen? Nee, dat zeg ik pertinent niet. Dit is allemaal omlaag gericht. Dus het is nu niet het moment. Je kan wel zeggen, ja, hoeveel lager kan het nog gaan als we naar de RSI kijken? Maar kijken we naar bijvoorbeeld de MACD en TRIX, dat kan nog lager. En hier ook, we zijn nog net niet op dat punt gekomen, deze bodem die hier ligt. En ik kan hier ook even een lijntje trekken.
Dat is dan een extra lijntje en die ligt daar dus eigenlijk, als ik hem hier ongeveer trek, ligt hij er nog net onder. Dus dit is niet het moment om in te stappen. Ja, soms heb je dat analyses heel goed uitkomen. In dit geval niet. Maar zelfs al zou je ingestapt zijn, dan nog is het verlies wel beperkt gebleven. Het is niet anders. Het gaat niet altijd goed. Juist door met die discipline te werken, kan je erger voorkomen. Kleine verliezen, grote winsten. Ja, dan kom je er alsnog. Het is onmogelijk om altijd winstgevende posities in te nemen. Dat gaat je gewoon pertinent niet lukken. Er zijn altijd posities die niet willen. En juist door dus met een discipline te werken, kan je voorkomen dat je van die enorme drama's hebt waar je 90% verliest. Dat moet je gewoon proberen te voorkomen. Dus alsjeblieft, als je een positie neemt, altijd even een stop-loss bepalen voor jezelf. Je hoeft hem niet in het systeem te brengen, maar dan op basis van de slotkoers, dan de volgende dag het eerste uur kijken of dan het aandeel er wel weer boven komt. Zo niet, ja, dan toch gewoon verkopen. Neem dat verlies dan, het is niet anders. In dit geval was het geen drama geworden, want we staan nog steeds boven het punt. En er is nog niet echt sprake van, wow, gaan we verder omlaag. Maar ja, het is toch, als je was ingestapt, was het tot maximaal een 10% verlies geworden. En dat is jammer. Ik bedoel, laat duidelijk zijn, je hebt liever op 10% of meer winst. En ja, ik zie hier dus nu niet puur in de grafiek dat het snel anders gaat worden. Kan uiteraard wel. Ik zie ook fundamenteel met het bedrijf, ja, moeilijker hoe ze hun positie met 30 miljard omzet, hoe ze die kunnen handhaven. Ik denk dat de nieuwe partijen daar toch wat van aan het afsnoepen zijn. En ik vraag me af of PayPal genoeg slagkracht heeft om die aanvallen van die modernere bedrijfjes, om die te kunnen blijven afslaan. Tot nu toe is het gelukt, laat dat duidelijk zijn. Maar ja, ik zie daar toch wel een probleem. En ze hebben geld zat, dus ze zouden beter zo'n partij kunnen kopen en dan daarmee verder gaan. Misschien gaan ze dat ook doen, maar daar zou ik dan eerder op inzetten als kunnen. Ze keren geen dividend uit, dus ze hebben zat cash. Dus er is genoeg mogelijkheid om dat te doen. Als we eventjes gaan kijken, we hebben dat net even gezien hoeveel cash ze hadden. Ze hebben natuurlijk ook schuld, hè? Dus je moet natuurlijk wel voorzichtig zijn. Maar ze hebben 14 miljard cash en een kaststroom van 6,5 miljard. Er is genoeg ruimte om een fors bedrag te kunnen uitgeven voor eventueel een concurrent. Maar of ze dat doen, ja, dat is natuurlijk aan hun om dat te doen. Want je gaat dan wel een nieuwe techniek binnenhalen en ga je dan niet cannibaliseren op jouw eigen platform. Ja, daar kan dus een angst zijn waar ze misschien mee zitten. Maar ja, je moet toch vernieuwen, denk ik. Aras, zijn er vragen? Ja, Tom, bedankt tot zover. Ik heb hier een vraag van Lex. En zijn vraag is als volgt. Wat zijn betere betaaldiensten? Adyen eventueel? Ja, dat is er één. Er zijn er meerdere, maar je moet het zien in die in Adyen en dergelijke, maar ook vooral dat ze op mobiel wat makkelijker kunnen doen. En hoe stom het ook klinkt, maar het tikkie van ABN AMRO is een briljant ding geworden en er gaan heel veel transacties op rond. Als je gaat kijken waar PayPal met name groot in is, dan is het de websites waar je dus daadwerkelijk de transacties doet. En ja, dan moet je gewoon zoeken naar partijen die daar mee bezig gaan. En dan kom je met name de nog niet beursgenoteerde bedrijfjes, die kom je veel tegen. Ook die bedrijfjes die met crypto's werken. Dat is nog te vroeg om te zeggen van, oh, die gaan er dan komen. Maar ik verwacht op zich wel dat er dus partijen gaan komen die crypto en euro-dollar transacties, dat ze die goed gaan combineren, waardoor het allemaal makkelijk wordt. Ik ga hier geen verdere namen noemen, dat is niet handig en dat heb ik ook niet voorbereid. Maar er zijn toch zat partijen die daarmee bezig zijn. En waar je ook al kan zien, hè, ik heb er vanochtend over geschreven in de nieuwsbrief, de Beursbox nieuwsbrief, een Engels bedrijf die daar ook mee bezig is. Dan moet je de Beursbox nieuwsbrief eventjes zien. Die ook al geld hebben opgehaald, 125 miljoen. En die dus mede omdat ze een IPO willen voorbereiden. Dat soort partijen, ja, die beginnen fors te snoepen aan de positie, de toppositie die PayPal nog altijd heeft, maar die ze dreigen kwijtraken.
Nou, duidelijk Tom, voor de rest geen verdere vragen. Oké, nou dan ben ik er volgende week weer. Iedereen hartstikke bedankt. Aras, hij is voor jou. Nou, hartstikke bedankt Tom, wederom een uiterst interessante analyse en webinar. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder en tot de volgende webinar. Tot ziens.